ziet er mooi uit met al die ballonnen. Oké, allemaal zitten op je dikke billen. Nou, daar gaat hij, hè. Kikkerschaar, kikkerschaar. En het komt wel voor elkaar van de kikker en de schaar. En de kikker en de schaar. En de kikker en de schaar is echt niet waar. Handen in je zij, handen in je zij. Want dan is iedereen heel blij met je handen. Handen, handen in je zij. Want dan is iedereen heel blij. En let even, draai maar rond. Ja, wat doe je dan, hè? Draai maar rond. Laat eens zien je dikke kont. En draai maar rond en draai maar rond. En laat maar zien je dikke kont. En zwaai eens hier, zwaai eens daar. En ga door met de kikker en de schaar. Hé, waar zijn die handenklappers nou? Kom op. En de kikker en de schaar is bijna klaar. En de kikker en de schaar nog even maar. Nou oké, met z'n allen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oké jongens en meisjes, klim er allemaal maar uit. Kom maar allemaal lekker bij mij op het muurtje zitten.